Misschien zorgen we Heerenveen-spits Dylan Vente takom hier voetballen op het wereldkampioenschap. Hij speelde een ierlien, fjouwer interlands voor Suriname. En daarna zet er dat weer op een leeg pitje. Maar nu is Suriname dicht bij plaatsing voor het WK. En dus wil Vente hem misschien wel weer beschikbaar stellen. Het is een mooi iets dat je het WK kan behalen, en zeker met Suriname. Alleen ik vind wel dat het niet ten koste moet gaan van je eigen clubcarrière. Voor het WK sprutsen, Cambuurspeler Ismaël Baouf wat begin deze week wereldkampioen onder de 20 jaar met Marokko. Er volgen een huldiging met een iepenbus terug Rabat en een visite onder de koning van Marokko. Na het weekend verwacht het Cambuur-trainer Henk de Jong zijn speler waarom in Ljouwert. Het weekend gaat er lekker naar zijn ouders. Want die moet er ook even lekker wezen. Want het jongetje is wereldkampioen 4 weken voetwest. En dan komt er een manje weer bij ons. De vrouwtop is deze week in het WTC in Ljouwert voor een internationaal hieste sportevenement. De apotheose daarvan is sneun bij de Grutte Prijs van Indoor Friesland. Mariette Smit-Hoekstra uit Mildaam wint dit jaar prijs na prijs. Maar op haar erelist ontbreekt nog de Grutte Prijs. En dus stiet die heeg op haar weeskelistje. Dit is het mooiste concours van, wat mij betreft van de hele wereld. En voor het thuispubliek. Dus dit is er eentje waar we enorm naar uitkijken. Want Safia, dit is Omroep Friesland Sportflits. Bist ook nog benijd naar het verhaal van Jort van der Sande? Dan mast man je de sportkast zien, want de Cambuurspits zit dan aan tafel. Graag, om de volgende flits.